Een post sluiten is echt pijnlijk. Vooral voor de mensen van die post die heel veel energie hebben geleverd al die tijd om hun werk zo goed mogelijk te doen. We zijn door een ondergrens hier gezakt. En we hebben dat een tijd natuurlijk goed in de gaten houden en heel veel geprobeerd om dat te herstellen. Maar dat lukt niet. Er is inderdaad ontzettend veel gedaan. Ook door de huidige brandweervrijwilligers, door de veiligheidsregio, ook de gemeente Sluis. We hebben pas geïnvesteerd ook in het gebouw. Brandweervrijwilligers hebben ook allerlei acties gevoerd om zoveel mogelijk mensen te enthousiasmeren om vrijwilliger te worden. We zien structureel een tekort. Een tekort is er zeker, want in totaal lopen er nog maar 3 vaste vrijwilligers rond op de kazerne. Volgens Ro dus een ondergrens. Maar wanneer je die precies bereikt, is moeilijk te zeggen. Ja, ik kan niet zeggen bij 6, dan houdt het op of zo. Hè? Dat is een beetje een zoektocht. Want je hebt minimaal 18 mensen nodig om een post te bemannen. Dat is wat wij zeggen. Hier zit je nu op 3 mensen, misschien net 4, die basis moeten dragen. Ja, dat is natuurlijk echt te weinig. Dinsdag werden de brandweerlieden van de post in Cadzand geïnformeerd over de situatie. Geen makkelijke boodschap om te brengen en dus waren de reacties ook wisselend. Ja, voor een deel gelaten, voor een deel ook strijdlustig. Dat ze het er niet mee eens zijn. En dat siert hun enorm natuurlijk, want hun drive, hun passie is geweldig en heeft enorme mooie resultaten gehad. Ja, alleen als er onvoldoende bemensing is, kun je als brandweerauto niet uitrukken. En ja, daar lopen we tegenaan. Wij hopen dat ze nog bij andere posten bijvoorbeeld opstapper kunnen zijn. Hè? En dat ze op die manier misschien ook vakbekwaam kunnen blijven. Maar verder, het is vrijwilligheid. Ze doen dit naast hun andere werk of bezigheden. Dus ja, voor een deel van hen stopt het natuurlijk ook gewoon. En dat is juist het pijnlijke. Een definitieve beslissing moet nog genomen worden door het algemeen bestuur van Veiligheidsregio Zeeland. Daarna zal blijken wanneer de brandweerpost echt verdwijnt. Inwoners van Cadzand en omstreken hoeven zich in ieder geval geen zorgen te maken over hun veiligheid als er straks geen kazerne meer in het dorp is. Die veiligheid wordt gewaarborgd. De brandweer komt altijd. In heel Zeeland. Wij komen altijd. Alleen het logisch is dat het nu wat langer gaat duren. Want er zijn 3 andere posten die op sterkte zijn. Sluis, Breskens en Oostbrug die daarvoor gaan zorgen. En die redden dat zelfs ook binnen de wettelijke normen in de 95%. Maar er is een klein gebied waar we dat niet redden. Dan gaan we 1 tot 3 minuten ongeveer extra nodig hebben om daar te komen. Maar goed, wettelijke normen zijn wettelijke normen. Die zijn er niet voor niets en die willen we ook halen. Dus je hebt daar waar we ze overschrijden, heb je gewoon extra maatregelen nodig. En we gaan ook kijken wat we extra kunnen doen vanuit de risicobeheersing. Zodat die veiligheid zo goed mogelijk gewaarborgd wordt.